vervuurd van het Maritiem Museum hier op Curaçao. Volgens mij een van de leukste musea hier op Curaçao. Maar voor de mensen die het niet kennen, wat is het Maritiem Museum? Ja, het Maritiem Museum bestaat dit jaar in december trouwens 25 jaar. Ja, gefeliciteerd. Dus, dank u. Daar is natuurlijk al, het heeft al een hele levensloop wat dat betreft. Maar ja, eigenlijk gaat het gaat meer dan over alleen het maritieme gedeelte. Veel mensen denken dat het eigenlijk over boten gaat en nog een model hier of daar. En nog een oude motor. En nog een oude motor en dat soort dingen. Maar we hebben echt veel meer. We laten echt meer dan 500 jaar geschiedenis zien. We beginnen dus ook met de eerste inwoners, de Taino-volk. Wat uiteindelijk het laatste groep, de Kakatoes, zijn wij ze zo gaan noemen. Dus daar beginnen we echt mee. En dan inderdaad, hoe zij naar Curaçao zijn gekomen of beland. En weet je, waar ze hebben gewoond en hoe ze hebben geleefd. En zo gaan we eigenlijk op de begaande grond in 7 stappen door de geschiedenis Door de heen. geschiedenis van Curaçao. Ja, dus inderdaad ook over de Spanjaarden die zijn geweest. De Nederlanders natuurlijk met de West-Indische Compagnie. Piraterij, natuurlijk ook over de slavernij. Ja. De handel. En dan nog een stukje over een van de schepen, admiraliteitsschepen die in de haven is ontploft. Dus voor iedereen die wat meer wil weten over de geschiedenis van Curaçao op een aantrekkelijke manier, die ziet dat dan allemaal aan zich voorbij gaan. Ja, zeker. En zeker op de begaande grond hebben we nu ook kleine filmpjes, of korte filmpjes moet ik eigenlijk zeggen, die 3-4 minuutjes duren. En eigenlijk dan ook dat je het met beeld en geluid het verhaal verteld wordt. Als je niet zo van lezen houdt. Of En als je jong bent en niet te lang naar een film wil kijken. dat ook, inderdaad. Dus dat zijn mooie manieren om toch met de tijd mee te gaan. Ja. En toch een stukje over de geschiedenis te weten te komen. Goed, zo dat is zeg maar als je binnenkomt, hè? Ja. En voor de rest van het museum? Ja, de tweede verdieping gaat het over de ontwikkeling van de haven en de scheepsbouw. Dus het gaat ook over de bruggen. En een stukje wat in mijn visie een beetje onderbelicht is de scheepsbouw op Curaçao. Ja. Er was best een grote industrie daarin inderdaad. En dus er werden zulke grote schoeners ook gebouwd die dus ook echt naar Europa en naar Noord-Amerika konden varen. Dus maar dat weet niet iedereen. Nee, daarom. Dus dat is echt onderbelicht. En goed, dat moeten wij ook natuurlijk een beetje verder uit gaan werken. Maar we hebben wel het verhaal. En natuurlijk over de Emma-brug, de Pontjesbrug. En hoe dat dan eerst ging met die pontjes die heen en weer vaarden. Dat weten mensen, dat weet ook niet iedereen natuurlijk. Die denken dat er altijd die brug geweest is. Maar dat is of inderdaad die grote ferry. Ja. En dan hebben we natuurlijk nog raffinaderij, komt ook aan bod, omdat we die model hebben van de raffinaderij. Dus, jullie hebben een heel mooi model van de historische raffinaderij, waar mensen van alles kunnen zien over hoe dat er toen aan toe ging, helemaal in detail nagebouwd. Ja. Heel interessant. Correct. En dan hebben we nog een derde verdieping en daar gaat het over defensie van het Caribisch gebied. Oké. Dus hoe eigenlijk de kustwacht en de defensie eigenlijk ons eiland beschermen, maar ook helpen in tijden van orkanen of reddingen uitvoeren op zee. Dus eigenlijk krijg je in het hele museum een hele goede overzicht van de geschiedenis van Curaçao, met bijzondere aspecten. Wat voor mensen komen er naar het museum? Ik kan me voorstellen dat er nogal wat scholieren ook in het museum komen. Zeker, zeker. Ja, we nodigen ook elk jaar alle basisscholen groep 6 uit om naar het museum te komen. En die krijgen dus ook een rondleiding. Leuk. Daar hoort ook een boekje bij, havens van toen en nu. Ja. Dus dat kunnen ze dan in de klas alvast voorbereiden. En voor de rest hebben we veel toeristen natuurlijk in het museum. Zowel Nederlanders, maar ook heel veel die van de cruiseschepen komen. En natuurlijk de nieuwe markt, de Brazilianen. Ja, die komen ook even kijken. Maar
lang niet iedereen op Curaçao zelf is ooit in het museum geweest, hè? Nee, dat zie je inderdaad. Het is niet een gebrek aan interesse, dat hebben we wel gemerkt. Omdat je echt ziet met een museumdag of een museumweekend dat we met z'n allen organiseren, dan is het echt, dan komen heel veel lokale mensen en dan zie je echt... En dan vinden ze het ook leuk, want ze herkennen misschien veel dingen. Ja, precies. Dus daar ligt het niet aan. Het is meer inderdaad van, door de week je werkt en in het weekend heb je zo je andere dingen. En er zijn maar weinig mensen die opstaan en zeggen van vandaag gaan we naar het museum. Dat is jammer, want het is een mooie bezienswaardigheid voor de toeristen, voor de scholieren, maar ook gewoon voor de mensen van Curaçao. Zeker, ja. Even een stukje geschiedenis van hoe het allemaal was. Curaçao heeft een hele rijke geschiedenis wat dat betreft. En heel veel is niet bekend wat dat betreft. Dus ga naar het museum. Correct. Goed zo. Wanneer is het, als mensen meer willen weten van het museum, of hebben jullie een website? We hebben een website, CuraçaoMaritime.com. En ook een Facebookpagina en zelfs Instagram. Museum van deze tijd. Maar daar kunnen mensen alle informatie vinden als ze langs willen komen. Hartstikke mooi. Ik hoop dat veel mensen komen bezoeken. En natuurlijk de toeristen ook gewoon blijven komen. Ja. Dankjewel voor deze uitleg. Ook bedankt.